Na de dualisering van de politiek in 2002 steen colleges en gemeenterieden volle vaker in oren oor. Daardoor vallen er vaker colleges als daarvoor. Daarbij komt nu dat er wat meer taken die zich ook meer lenen voor ideologisch debat naar gemeenten toe gaan. En dus je zou kunnen zeggen dat nu zich dat wat zet, dat ook gebeurt. Nou, dat zorgt in ieder geval voor dat het debat in de gemeenteraad misschien ook wel weer wat meer aantrekkingskracht krijgt. Misschien ook over iets meer wezenlijke dingen gaat, zonder altijd anderen terzijde te schuiven natuurlijk. Maar, dus het zou best wel eens kunnen dat als we over 2 jaar kijken, dat we zien dat die toename weer wat groter is geworden. Het college van Aagkarspel een volop fietje in juli, nadat het vertrouwen in alle 3 wethouders op zijn waard. Dat wie een eigen skeel oer een moosje. Maar die moosje waard bezocht om geld dat oorbleun wie voorbij Glieks de Zwarg, het zaneemde sociale domein, om wat oors uit te jaan. De FNP is er juist net in slagen om een nieuwe coalitie te vormen op de extra rietgeerkomsten in het gemeentehuis in Boetenpost. Waarom komen ze er net uit? Nou ja, die taken binnen het sociaal domein, dat zijn wel taken die zich veel meer lenen voor ideologisch debat. Dan bijvoorbeeld waar komt je lantaarnpaal te staan of hoe vaak maaien we het gras of wanneer komt er een nieuw voetbalveld. He, dus in die zin dat je daar wat meer ook echt ideologisch conflict over hebt, dat is logisch, vind ik ook wel goed trouwens. He, dat doet de lokale politiek denk ik goed. Aan de andere kant denk ik ook, dat zie je nu gaandeweg de coalitieonderhandelingen ook weer, dat het woord vertrouwen toch wel vaak valt. Dus ik denk dat er ook wel wat gebroeieerde verhoudingen zijn. Versteurde verhoudingen kunnen op lokaal niveau lang in storm blijven. En daarmee komt de gemeentepolitiek, hield iets verder van de man of vrouw in de straat te oortestingen. Ik denk dat bij alle gemeenten hetzelfde is. Dat ze er niet zoveel van maken. Ja, wat maakt jij nou voor zeden? Ik weet niet waar het erop. Maar weet je hoe inhoudelijk werd het op een misgang? Nee, dat waar ik zo net te zeggen. Nou ja, als je een groep mensen bij elkaar had die het vergaderen uw ding en die ding beslissen moeten en oneenig in had, dan is het soms moeilijk om eruit te komen en de juiste ding te zien. En soms is het goed om even een stap weer om te nemen. Je weet wel dat het college vallen is? Ik heb het horen vallen. Het was een dreun.